Ik ben blij dat ik hier nog sta. Joet is Tom gewoon aan het werk. Maar hij is hem goed bewust dat er geluk aan had. Want sneuntejoen gaat helemaal mis. De jongen die bij me werkt, die weer aan het woel, het land aan het los geworden. En dat schooi weer los op 60, 70 centimeter. En op een gegeven moment hier de gasbuis te pakken. En in één keer weer kaboom, een grote kanaal. En ik zie achter me en ik dacht, nou, misschien is wel iets maar de trekker aan of zo. En op een gegeven moment zie ik een groot gat in de grond en er komt een blauwe kegel uit. Ik dacht, dit is mis, dus ik snel uit de trekker waai. Ik dacht, ik moet 112 bellen, want het is gas of wat en ik maar. Dus ik zou mijn telefoon pakken, maar ja, die lag nog in de trekker. Dus toen ben ik, mijn risico van mijn eigen leven, ben ik weer om naar de trekker gegaan en mijn mobiel pakken. Hoe is die schrik? Nou, die is enorm. Ja, die is echt enorm. Ik heb nog meer dan een jaar hoor ik gewoon helemaal steen op trillend op de voeten stond. Dat we, nou ja, je had hard boven, helemaal boven in de kiel hingen en zo. Rond 2 uur had het gas vrij spul gehad. 50.000 kub, goed voor een jaar lang gas voor 34 gezinnen. Vraag is nou, hoe kon dit barren? Doeke Ozinga is de eigenaar van de trekker en hield het lang. Er was wel op een hichte dat die gasleiding er wie. Ja, we weten dat het er loopt, maar ja, normaal maar gewoon ploeien en langer werk, dan zit we net zo diep. Dus dan hebben we weinig lees van, nou zit me even wat dieper dan normaal. En ja, ik kan hem gewoon dieper verwachten. Ja. En ik denk dat ze dieper lezen moeten. Maar bij de gasunie is ze nog net zo fier. Ze onderzoekt het. Ze hebben wel regels. En want een aantal jaar geleden is het gewoon verplicht als mensen gaan graven of met de grond bezig gaan, dan moeten ze dat melden. En het is niet alleen diep graven, maar ook als een boer zijn land gaat verbouwen. Of dat in dit geval ik opgiet, wordt nog besjoen. De gasvoorziening in de omkrieten had net in gevaar west. Ons systeem is zo ingericht dat we vrij snel in de meeste situaties kunnen overschakelen op een andere gasleiding. Maar hoe dan ik, zowel Doeke als Tom zorgen het er wel beter uit. De schrik zit er goed in. Ja, absoluut ja. Ja, ik ben blij dat we er zo van afgekomen binnen. Ja. Absoluut. Ik ben net best snel mijn woelpoort teruggeroen. Nee.